Goedendag, mijn naam is Wiel Dorsus. Ik heb een gedicht voor twee stemmen geschreven, dat ik dan nu ook met collega-dichter Danielle van Vree ga voorlezen. Het gedicht heet Abrikozen en pruimenbomen. Abrikozenbomen bestaan. Abrikozenbomen en pruimenbomen. Abrikozen en pruimenbomen bestaan. En appel- en kersenbomen. Ze staan in de tuin. Abrikozen en pruimen en appel- en kersenbomen. Staan als de gewoonste zaak van de wereld. In de tuin van de ambassadeur. In de tuin van de ambtswoning in Lambeth. De ambassadeur van de Republiek in Engeland. In de bocht van de weg in Lambeth. De velden en landerijen rond het huis. Want het water van de Theems stroomt. En de koetsen en de paarden vliegen over de brug. Tussen Westminster en Lambeth. En de koning in de koets en op het paard. De zon schijnt mooi. De zon schijnt mooi. Schijnt mooi door de abrikozen en pruimenbomen. Door de muskaatbomen van Banda en Ambon. En ergens valt een vrucht op de grond. De zandkorrels van de stranden van Ambon. De koning loopt door de tuin in de zon. De zon in de tuin van de ambassadeur. Loopt door de tuin, eet een rijpe abrikoos. Abrikozen en tuinen en zonnen. Het licht op het gezicht van de Engelse koning. Hij lacht en hij loopt en hij eet. Het sap van de abrikozen loopt hem uit de mond. Loopt hem uit de mond en door de baard. Door de baard van de koning van Engeland. In de tuin van de ambassadeur in Lambeth. Het is 11:00 in de ochtend. Op de bovengalerij van de ambtswoning. De koning leunt op zijn stok. De ambassadeur naast zijn schilderijen. Het sap van een abrikoos druipt op het tapijt. De gezichten van de jongens en mannen. De koning giechelt en hikt. De gezichten van Banda en Ambon. Opent zijn mond om iets te zeggen misschien. Vanwege het zonlicht op het galerij. Strekt zijn hand om iets duidelijk te maken misschien. Want het zonlicht op de galerij. Buigt zich naar de ambassadeur toe. Door het zonlicht op de galerij. Grijpt naar iets om zich aan vast te houden. Mond en handen en zonlicht, zonlicht, handen en mond. De koning en de ambassadeur eten een lunch in het prieel. Abrikozenbomen bestaan en lunches en priëlen. Schapensbout, pastinaak, rode wijn uit Bordeaux. En de muskaatbomen van Banda en Ambon. De mond en handen van de koning bewegen. Het zonlicht door de luiken van het prieel. De koning valt in slaap, de honden aan zijn voeten. De jongens en mannen op Banda en Ambon. Droomt van het hoofd van zijn moeder. De ambassadeur droomt van Hollandse luchten. Droomt van het hoofd van de graaf van Buckingham. De wind in de boomtoppen rond het prieel. Smakt met zijn mond, knijpt met zijn oogleden. De ambassadeur stuurt zijn huisknecht erop uit. En de koning ontwaakt net op tijd. Voor de pruimenkompot met kaneel en citroen. De koning leunt zwaar op de ambassadeur. Ze schuifelen over het tuinpad naar het huis. Het pad kronkelt tussen hagen en heesters. Boven zijn wolken en luchten en vogels. Ze willen nog iets zeggen, maar zijn vergeten wat. De jongens en mannen van Banda en Ambon. De honden rennen met hun neus vooruit. Het is 5:00 in de namiddag. Velden door, langs de rivier, de brug bij Blackfriars. Over het water, in de lucht van de sterren en stelsels. Van Lambeth naar Westminster zijn het 8 mijlen. Banda en Ambon, niet voor te stellen veel verder. Dank jullie wel.